Ja, we staan op het moment in het Botkepark van Den Ward, dat wordt ook wel het eindeparkje neemt. En het zit vlakbij Natjada. Eigenlijk in het hart van het dorp lijkt het parkje zo'n beetje. Ja, het ideale park is dat het wat een kwalitatieve impuls krijgen mag. Het is nou echt wel een mooi parkje waar een protte mensen op oorkomen, maar ja, we hebben zoiets van de hele omjouwing hier om het parkje heen dat wordt opkreest. En een soort kan er wezen om het parkje links lezen te laten. Dus we gaan met z'n allen zijn van, we moeten eigenlijk zien dat we hier nog wat extra toevoegingen in maken kunnen om het nog mooier en nog geschikter voor het publiek te krijgen. En wat zou je meer al je verloren worden? Ja, waar we ons zitten te denken is een goede scheiding tussen schelpaden, enerzijds voor wandelaars en anderzijds ook de paden die voor fietsers toegankelijk binnen. Want ja, nu hier in Huishuis een nieuwe squallen gerealiseerd wordt, verwacht je weer dat ik een prutte squallenjeugd door het parkje heen fietsen gaat. En ja, hiernaast zit een seniorencentrum en dat mag eigenlijk op een goede manier scheiden. Dus ja, de padenstructuur, daar zitten we kritisch naar te zien. Wat het idee, de vierde die hier is, de verdampen prutte wetter altijd in van die droge simmers. En ja, daar wil wel wat meer wetter in hebben. De gemeente had ook een wens om meer wetter te bergen in zo'n vierwer, om het riool los te koppelen van het hemelwetter. Dus ja, er ben gewoon enerzijds is het een opdracht die de gemeente had, aan de andere kant kun je het parkje direct maar verfraaien. Dus zo zie ik wel eigenlijk wat de geerwerking daarin. En waarom is het zo belangrijk dat dit park in kwaliteit in plus upgrade krijgt? Nou, ten eerste is het bestaande park is voor het laatst in 1970 onder handen gedaan. Daarom moet het eigenlijk wel wat opknapt worden. Nou is het zo dat we de nieuwe squallen, de brede squallen hier, voor het meeste het park hebben. Dat gaat 9 december open. Plus, we hebben natuurlijk Natjada, dat precies tussenin leidt door het park. En dat zou een ideale verbinding wezen. En daarom willen we het graag wat upgraden, zodat het wat meer open karakter krijgt en wat moderner wordt.